Mooi uit. Ik heb mij eigenlijk een beetje beter geteamd in onze Dino Splash in België. Wel, er staat alleen die vulkaan en dat stoppen. De eindtang is nu wel soms. Ja. Hoor ik niet. Ja, dat is geweldig. Iedereen zit op de restaurant te doen. Oké, nice. Ja. Oh, dat is een eindtang. Mooi ook. Eigenlijk zo wel een beetje zoals op die waterboot. Visueel is deze wel goed, hè? Het is spectaculair om naar te kijken.